Eerder. Kom je naast je nummer 8. En dames en heren, een terecht applaus. Foutloze rit voor Taya Damas met Deron. Weet het goed voor een verloop de eerste plaats in deze en Runderweg direct op tijd. Dus uit de eerste M, Taya Damas met Deron. Maar dan in dat tip duwen. Ja, dames en heren, terecht applaus. Eerste foutloze combinatie in deze tweede M-rubriek. Kaya de Haas met Eron. Ze finisht in 71,59 van een seconde. Wij vervolgen ons rubriek aangepast. We gaan kijken naar de bagage in deze M-rubriek. Twee deelnemers. De eerste Kaya de Haas met Eron. Bagage over de hindernis in 1, 2, 4 AB, 5. 7 en 10. Nathan, jij gaat het doen, de zon. Niet hoor. Jawel. Nee, hij heeft het nog niet gedaan. Jij bent als enige beneden en het zandding is nu beneden, dus veel succes. Okay.
knopje. Hey! Hey! Hey, nee. Kom op. Ga gewoon de zand halen. Nee! En even een foutloze garage voor Kaya de Haas met Iron. Min 45, 47 honderdste van een seconde. Voor de toekomst komen in de vijfde garage aan de route. Onder leiding van de zinnetster van de bank. In deze rubriek zijn nu 2x2. In het MC zijn geen prijswinnaars gevallen. In het MD en ME hebben we dus zoals gezegd 2 eerste plaatsen. De eerste omloop M bij de Haas met Iron. Enige combinatie die foutloos bleef en finisht in 70-1700ste van een subbel. Bij de Haas. De tweede plaats in deze M-rubriek is voor de enige viervouter, Manneke Boerdee met Royal Kop. Zo vind ik de hand. Van, dames en heren, geef een applaus bij u voor nu op waardering voor op Kajaraas, kampioen in het M. Gevolgd door de bezorg, David Koos. Vervolgens is het vandaag aan de keer, en als laatste Manette Boerle. Dames en heren, nog een keer, ze komen nogmaals langs. De kampioen in het M, Kaya de Haas. Gevolgd door Dani Kroos, Fleur de Geer. En het laatste in het gezelschap, Nanette Boerle. Net voordat we weer moeten werken. Ja, maar ik heb net voor mijn vakantie. Net voor jouw vakantie? Ja. Ja, dat is goed.